Welkom, STEENBOK mensen. Het is de week van februari 27 tot en met 4 maart. De zon is in STEENBOK in deze week, STEENBOK. En je overkomt heel veel geheim dat was gehouden tegen jou, oké? It is a huge success. Een eind komt op naar een situatie dat was aan het gang. Some sort of an oneerlijk situatie, some sort of an oneerlijk spelletje dat was aan de gang, geheim. Het had mee te maken met een weeskaal of contract, geheim contractual overeenkomst, dat soort of een situatie. Hier is de energie van een weeskaal, vriend of kennis van jou. Dat kun je in je rug uitgestoken. Nou, hun betaal ze gaan in deze week. Als we kijken, die energie van domesticator is de police. Het kan some sort of onderzoek dat is aan de gang. En onderzoek heeft mee te maken met een couple. Nou, deze couple is in de huis van een ram of een kreefkoppel. Okay, voor sommigen van jullie, deze persoon, there is some sort of a problematic situatie waar ik ken je zus of broer en hun secrecy, een partner en geheim komt best wel uit, oké? Nou, wat jullie STEENBOK moeten best wel snappen, is dat jullie STEENBOK hebben de energie van balance. En thuis balanceer jullie heel veel dingen. Oké? Heel veel dingen. Dus wees voorzichtig. Moeilijkheid kan opkomen, maar ik vind dat is niet echt moeilijkheid. Het is zoiets als een oneerlijkheid van iets dat is gebeurd. Mensen recognize wat een kreef heeft gedaan. Mensen recognize hoe ver een kreef is gegaan om een oneerlijke situatie te creëren. Good news komt voor heel veel van jullie. Ik heb een nieuw contract wordt geofferd. Ik heb een offer van een hoge positie. Maar het is meer of nieuws over een nieuwe auto. En je kunt een nieuwe auto krijgen. En ik ken een situatie waar sommige van jullie dat iemand ontmoeten in het verleden. Deze persoon komt terug. Oké? Het kan een situatie waar je gaat even weet je, STEENBOK, voor sommige van jullie getrouwde STEENBOK, de energie van de liefde, especially jullie getrouwde STEENBOK, dat is van een ander land. De energie van de liefde komt uit in de omgekeerd. En als je bent getrouwd en there is some sort of a problematic situatie, oké? Dat is hier met jullie. Sommige van jullie STEENBOK dat heeft kinderen, dat is een ramly of boodschatten. Deze issue, deze problemen met deze kinderen wordt opgelost. Heel veel van jullie STEENBOK had some sort of a problematic situatie met vrienden en kennis in a corporation institution. It can op de workfloor. It is now over. Mensen gaan recognize hoe ver deze mensen hebben gegaan. Jullie gaat even nou achterkomen heel veel. Zie, de energie van de hoge prinsesje is de onberoosdheid en de moon. Dat was heleboel geheim. En hier we hebben de energie van de as van bokkel. En de energie van de as van bokkel is liefde. En ik zie dat omdat STEENBOK ik denk dat je beste kennis is of je beste, waar kan je je zielverband of tweelingvlam vinden is
bij een maag. Maar hier, ik zie liefde. Ik zie successful connection met een scorpion voor jullie steenbok. Dat komt op. Als jullie steenbok en een scorpion ontmoeten en je hebt contact verloren met deze scorpion, dat soort dingen. Ik zie dat deze person komt terug naar je toe, okay? It is as if deze scorpion recognize that, hey, that was it. Okay? Het hoeft niet een scorpion, maar nieuwe liefde. In deze week, een nieuwe liefde komt op. You see, there is a situatie waar sommige van jullie moeten heel veel geld even gaan terugbetalen. Er zijn major issues in de huis van de tweeling. Major issues is zoiets als sommige van jullie steenbok misschien had begonnen some soort of relatie met de tweeling. Een tweeling komt achter heel veel informatie over jou en dit gaat niet door. In de huis van vrienden en kennis, je recognize wat een crave heeft gedaan. Mensen recognize hoe ver een crave is gegaan en wat ze heeft gedaan. In de huis, je wil een nieuwe start. In de dagelijkse, het is een situatie waar jullie willen vooruit gaan in het leven. En sommige van jullie wil even proberen om even een nieuwe start met je partner. En dat gaat niet lukken. En de reden, dames en heren, is dat de energie van de couple is dat jullie steenbok wil een nieuwe start. En waarom is niet door liefde. Er is, als je kijkt, er is echt niks hier over de liefde. Is dat je komt in problemen. En door je komt in de problemen, wil je proberen te werken aan de relatie. Maar je had geen zin in de relatie in de beginning. Je wil dat het is over. En het is een situatie dat je manipuleert. Een situatie en dan recognize. Hey, het gaat niet uitwerken voor mij. Dus weet je wat? Misschien moet ik gewoon even dispatchen. Maar er is geen liefde aan missie. Meneer. Oké. Een boodschap person of een obvious. Dat was je ex of je ex-man of je ex-partner. Deze person wil weer terug in je leven. Ja. Steenbok, dat is getrouwd met een weegschaal. Je beëindigt deze huwelijk, deze relatie, deze connectie, omdat je recognize wat deze weegschaal heeft tegen jou gedaan. Oké, dus als je ziet, is so it says, want de energie van de liefde komt uit. En als je recognize, it is vanuit de huis, is so it says, jullie steenbok zegt tegen je man, want er is gewoon chaos. Ik wil een nieuwe start. En die zegt nee. Nee. Dus het is een problematische situatie voor jullie steenbok. En het is niet dat er is liefde. Omdat de liefde wat komt is van een paasrelatie dat komt terug om liefde te offeren to sommige van jullie steenbok. En sommige van jullie steenbok, it is so it says, yeah, you recognize on de vorige week de energie van de vrouwen. Dat de getrouwde vrouw recognize en nou heeft verdriet. En het is niet dat je wil aan je huwelijk gaan werken omdat je hebt liefde. Nee, het is omdat je recognize dat je verloren alles. Omdat je kan niet het is een situatie. Dus weet je, gewoon problemen. Er is gewoon problemen dat getrouwde mensen of mensen die is in samenleven contract, dat je moet even voor jezelf even gaan bekijken.
balance. You will balance. You will balance. Je wil de liefde. Of heel veel van jullie krijgen nieuwe liefde. En especially eenstandige steenbok. Dat je had geen relatie voor heel lange tijd. Nieuwe liefde komt voor jullie. Dus niet mensen dat is in een relatie. Mensen dat is alleen staan voor heel lange tijd. Is zoiets als die, en je hoop voor some sort of a connection, some sort of a relatie, dan komt het best wel terug. En dat is best wel goed. Dus het is een situatie waar is a positive alignment of energy. Dus van dat, oké. Dus het is iets wat jullie in deze week is really overkomen de geheim. En het is as if de geheim dat mensen hadden, de geheim dat mensen hebben creëer, de chaos dat mensen have creëer, nu mensen recognize wat gebeurt, oké? Dus relatie is, je komt op, maar wat is zo goed, omdat ik ga even kijken, een van de lezingen was daar heel veel liefde, dat de tweelingvlam en de ziel van gaat elkaar crossen. En als je bent een eenstandige steenbok, dat je bent heel lang uit een relatie of je was niet geïnteresseerd in een relatie, bam, komt iemand dat ga je pad crossen, oké? En dat is best wel positief. Heel veel van jullie steenbok dat had Ophiuchus of boodschatten relatie, die komt terug in je leven. En als de Ophiuchus boodschatten van steenbok, die is kops met boodschatten en Ophiuchus. Deze mensen komen terug in je leven omdat je hebt de zodiac energy van de vuur dat je hebt. En daarom some steenbokken have vuur en some have lucht. Die dat is in januari geboren have lucht. En die dat is in december geboren have vuur. Oké, die zijn vuur, die zijn boom. En daarom sommige steenbok, er is verschil tussen steenbok. Omdat de december steenbok, die zijn gewoon, die hebben vuur energie. Dus die zijn echt, die gaat voor wat ze wil. En steenbok, dat is in januari geboren, die is altijd advocaat of dat soort van ding dat praat, oké, of lesgeven, dat soort van ding. Maar steenbok in december is altijd zakelijke mensen. Dus daarom ik zeg tegen mensen, leer iets. Ga even jezelf opzoeken. Wie ben jij? Sommige van jullie dat had een vriendinnetje, dat was een weeskal. Deze persoon komt terug, om deze persoon heb je iets in het verleden gedaan. En doordat het komt uit. Dus in de week dan komt dat uit. En ik zie verdriet voor deze weeskal, omdat deze weeskal geheim is nou boven water gekomen, oké? Dus een weeskal, ik ken je zus, ik ken een vriendin of zo. Ja, Saturn in een weeskal. Voor London, voor een weeskal op de workfloor ook, voor jullie. Verdriet voor deze weeskal, omdat mens is nou van op de hoogte en komt achter wat een weeskal heeft gedaan. En je succesvol overkomt deze situatie, omdat het is zoiets als je recognize dat there was een onterecht situatie dat was gebeurd. En je loopt weg daarvan. En dit is wat ik zeg tegen heel veel mensen. En mensen gaan vechten. Als jij weet dat een situatie is onterecht, dat je bent slecht behandeld en onterecht, loop weg. Loop weg, oké? Omdat, waarom?
de frequency of u, neem de higher road en sta boven. En gewoon, jij wil dat ik in effect partij met jou ga? Daar heb ik geen zin in. Omdat ik weet mijn recht. Ik weet dat je hebt mij een ontrek gedaan. Ik weet dat dingen was niet eerlijk behandeld. Loop weg. Oké? Dus this is a situatie waar sommige van jullie hebben dat gedaan. En nou deze persoon, er is nou vraagteken over deze persoon, deze situatie. Ik ken een zus, ik ken een situatie, ik ken iemand op de workvloer dat je was niet van op de hoogte. Verdriet voor deze persoon, omdat de karma is nou terug. Oké? De waarheid is nou boven water gekomen en heel veel mensen zitten om te bekijken een situatie. En ik zie dat je gaat helpen corporation, institution of iemand geld terug te krijgen. Vanwege dat mensen gaan nou achterkomen dat iemand is. Ik zie heel veel van jullie STEENBOK zit te helpen. Oké? Maar de help wat je geeft is dat je voelt dat iemand was onterecht gemanipuleerd of onterecht en je probeert dat persoon te helpen om, is zo het says, je steun iemand, maar voor niks, maar in een oprechte manier, oké? Omdat je recognize dat was gewoon manipulatie, dat was creëer. Dus, weet je, het is een sens van, je geven is as if misschien je had karma met iemand en dan want dit kan mensen die helpen andere mensen. Je hebt karma voor een persoon en dan je recognize omdat mensen carry de karma, weet je karma. Je crosspout met mensen omdat je creëert een contract met mensen om de karma te verwerken, oké, met elkaar. En wat is goed voor jullie STEENBOK om te doen is als je eind een relatie of je eind een connection met iemand dat je vindt, ik wil je nooit meer in mijn leven hebben. Ik wil nooit mijn tegenkomen in een ander leven. Cut de contract. Cut de invisible, we noemen het in de geestelijke wereld, the invisible line of connection, oké? Dan je zegt, ja, jij wil ik nooit meer even meemaken. Er is eindelijk een klein beetje mensen in mijn leven dat ik wil terugzien in een ander tijdslijn leven of zo. Echt. Oké? En om je karma te clear en jezelf je karma te beëindigen, daar is de Lord of Karma. Dat je kan zeggen, deze persoon wil ik nooit in dit leven of een ander leven tegenkomen. Niet via of zo. Nee, je moet echt niet bij mij komen. Oké, dat soort van dingen. En dan je creëert en release je eigen karma van mensen en situatie. Een huge succes daarin, omdat je ophevelt heel veel oneerlijkheid. En dat is best wel goed, omdat het is zoiets als jullie STEENBOK dus recognize dat was heel veel onhevelheid dat komt op. De energie van de zon in STEENBOK is een zeer positive energy. Energie van de zon in STEENBOK is positief, omdat je resolve heel veel issue in deze week. En je ziet dat mensen mastermind creëert chaos en je overkomt ze. Oké, namaste.